Kammermaître Ruud Scheren meldt zich namens het muziekkorps van Schutterij Sint-Joris Wessem present voor beoordeling marswedstrijden. Voor u spelen wij stilstaand het werk Trumpet Showcase van de heer Schroen, uitkomend in de tweede divisie sectie B. Tot die orders. Welkom op Schuttersfeest in Torren. Correcte aanmelding en je kunt gewoon starten met uw optreden. Dank u wel, we zullen gaan beginnen. Op de plaats! As! Ja, kijk dat je mee kunt zeggen aan. Roel een beetje naar rechts. Beter als vorige week, denk ik. Betere balans. Vond ik wel. Dank u wel. Geeft! 8! Opstellen in marsformatie! Voorwaarts! Mars!